Eindelijk blij. Ik ben in Italië. Ik sta op de grond. Veel het starten. Geen zee meer onder mijn voeten. Eindelijk. Ik ben zo blij dat ik wil. De moeilijke tijd op de boot is voorbij. Maar ik heb het heel koud. Mijn kleren zijn nat. Mijn papier zijn nat. Ik heb geen bagage, geen telefoon, geen geld, geen brood of water. Ik heb honger en veel dorst. Snel naar de bus, denk ik. Ik loop